ambulance natuurlijk, maar... Vandaag in de kliniek. Ik kan direct zeggen, het is niet goed. Verpleegster Sophie wordt zelf patiënt wanneer ze voor de tweede keer in haar leven baarmoederhalskanker krijgt. Ja. Sophie mocht echt niet zeggen. En hier nog nodig. Mevrouw? En Kathleen heeft een oogaandoening die onderdeel blijkt uit te maken van een spierziekte. Ik moet u ook nog vertellen dat de ziekte van Steinert erfelijk is. En dat betekent dat ze de jarenlange ruzie met haar dochter best bijlegt, want ook Eline moet worden onderzocht.